En nu de Nederlandse film Honnepon. Een film van Ruud van Hemert die ons voordien Schatjes en Mama is boos heeft gebracht. De rol van Honneponnetje wordt allerliefst vertolkt door Nada Fanny. De jongen die zij ontmoet is Mark Hazewinkel. Honneponnetje wordt opgevoed in een zeer streng internaat. Ze ontvlucht het internaat, komt in de grote stad terecht en ontmoet dan de jongen die haar wegwijs maakt in het leven en in de grote stad. Hou je goed vast hoor! Ja! Die kietelen! Kom, kom! Zo, doe je voorzichtig? Ja, meneer. Er loopt hier heel wat gaaiers rond. Dieven, teneurs, drugs, moordenaars. Nou, pas maar op. Dag kind. Doei. Oh, wacht even. Zo, Smeris. Ga je lekker? Uitslopen! Doei! Hoe heet jij? Honneponnetje. Ik ben vandaag jarig. Leuke verjaardag. Gefeliciteerd, Honneponnetje. Jezus Christus. Oh, Wat nou weer? vloeken mag niet van God. Oh, sorry. Ben je voor het eerst in de stad? Ja, meneer. Mijn vader komt hier wel vaak, maar die heeft het altijd heel druk. Nog broertjes? Zusjes? Nee, meneer. Meneer, Kate Harry. Hoe oud ben je eigenlijk geworden? Oh nee, wacht, niet zeggen. Nou, uiterlijk lijkt je wel 16, 17. Ja. Maar verder denk ik 13, 14. Pas maar op zo alleen in de stad met al die kerels. Nee, ik ben 16. En u? Jij? Wacht. 31. Ik ben 21. Oh, wat raar. Was het lekker? Als jongen weet je alles. Oh. Oh, Ja, sorry. Nou, kom. ja. Bent u op vakantie? Of werkt u in een Chinees restaurant? Hoezo? Oh, dat dacht ik. Studeer fysiologie aan de universiteit. Is je moeder van 6 of zo? Wat is dat, Fysiologie met een F. Dat is de wetenschap der natuur. Oftewel de normale levensverrichtingen van levende wezens. Dat soort dingen. Oh, dat is ook liefde. Daar weet ik dus ook even van. Ja, ik ben pas tweedejaars. Van dieren weet ik veel meer. Lekker? Als je honger hebt, eet je alles. Hè? Met Honneponnetje bewijst Ruud van Hemert dat hij steeds problemen raakt in het filmen van slapstick-scènes. Het verhaal en het meisje hebben weinig om het lijf. Nada Fanny en Mark Hazewinkel zijn voortreffelijk. En dat kan helaas niet gezegd worden van de volwassen acteurs en actrices. Die zijn zo karikaturaal in de film dat ze op het laatst irritant worden. Hoe dan ook, Honneponnetje is een film voor een jeugdig publiek. En we zullen er best plezier aan beleven. Vanaf overmorgen is Honneponnetje in de bioscoop.